Ja, dames en heren, hartelijk welkom. We zijn weer live hier met de talkshow vanaf de Fokker Terminal. Hè? Want we zijn dus live vanaf het congres. Congres ERTMS, ja. En we hebben ook publiek. Kan ik het publiek horen hier? Ja. Nou, dat vak heeft er iets meer zin in dan dat vak, of niet? Ik zie het wel, maar ja, de mensen daar, dat komt dan iets later omdat ze verteld worden. Dus, Ja, we hebben veel mensen hier zitten. We hebben ook 2 gasten aan tafel. Die gaan jullie zo meteen voorstellen wie jullie zijn en waartoe jullie op aarde zijn. En we gaan ook een taart verloten. Dat kunnen we alvast verklappen. Het is misschien wel aardig om even te laten zien waar jullie voor spelen. De mensen die hier aanwezig zijn in ieder geval. Dat is deze, wat is het, 5 kilo taart. Het is een hele speciale taart van Maison Kelder. Een schuimslagroomtaart, beroemd in de hele wereld. Dus weet wel wat je gaat winnen. En Edsel die heeft het speciaal vanochtend opgehaald. Dus dat is voor de mensen hier in de zaal. Voor degene die de leukste vraag heeft gesteld. Of de meest intelligente vraag. Of Edsel is jurylid. Dus die gaat straks verklappen wie heeft gewonnen en waarom. Ja. Maar nog wel samen delen. Hè? Dat is... IJsbrand en René, fijn dat jullie hier zijn. En we gaan jullie zo, we bouwen de spanning een beetje op, hè? Introduceren. Maar we gaan heel even kort nog terugkijken naar de afgelopen... Precies, afgelopen keer in de Inkpot, in Studio van ProRail, hebben we het gehad over filmpjes, kijken in de praktijk. Heel erg leuke filmpjes. Er zijn weer een paar bijgekomen, of er zijn een paar in de maak, geloof ik. Was leuk, dus ook communiceren weer bij. Dus ook iedereen van harte uit willen nodigen om vooral te gaan kijken op de website, ERTMS.nl. En dan naar OKE, dan vind je ontzettend leuke info over wat gebruikers eigenlijk bezighoudt. En als je zelf een nieuw filmpje wil laten opmaken, dan... Meld het ons, want het zijn altijd leuke onderwerpen te vinden om filmpjes te maken. En misschien ook leuk om te zeggen dat het is vandaag de negende talkshow die we doen. 2 jaar geleden begonnen. Oorspronkelijk was het idee eigenlijk om het live te doen, altijd. Maar dat is er nooit van gekomen, omdat corona zat ertussen. En nu dan toch eindelijk een keer een live uitzending. Het is helemaal uitverkocht, hè? Dat is helemaal uitverkocht. En mensen hier, hartstikke leuk. Ja, het wordt ook opgenomen, deze talkshow. Dus mocht je nou thuis zitten en denken, hey, dit is ook leuk voor collega's om nog eens terug te kijken. Ik zou zeggen, zodra het online is, poor ze eventjes en stuur ze aan om het terug te kijken. Piet, mis je even aardig, waar gaan we het vandaag over hebben? Nou ja, we gaan het hebben over Europese regelgeving. En dan één deel bestaat uit hoe komt die Europese regelgeving tot stand? Hè? Wie zijn daarmee bezig in Europa en hoe doen we dat? Het tweede deel is wel interessant. Dan gaan we iemand die deelneemt in die Europese groepen. Dat is Manfred Pisek uit Oostenrijk, is een van mijn collega's in de groepen. Die komt hier aan tafel. Kunnen we allerlei dingen vragen over wat hij vindt van dat proces. En misschien kunnen we ook vragen hoe het gaat in Oostenrijk met de implementatie door ERTMS. Dat is altijd interessant. En dat laatste deel bestaat uit een presentatie van Herman Tijsma. Die gaat het hebben over wat zijn nou eigenlijk de verschillen tussen de oude TSI CCS en OPE en de nieuwe TSI CCS en OPE. We zitten midden in het proces van het afronden van de nieuwe TSI. En het is wel interessant om te weten wat voor highlights er eigenlijk in zitten. Om te laten zien aan de mensen gewoon wat gaat er nou eigenlijk veranderen. Mooi. En de mensen thuis kunnen ook vragen stellen. Doe dat ook vooral. Stuur ze op. Want voor je het weet zit je in de uitzending. Ja, ik moet wel zeggen, het zijn highlights. Hè, het is ondoenlijk om alles te doen. En ik moet ook zeggen, sommige dingen zijn nog niet helemaal zeker. Precies. Niets is zeker en zelfs dat is niet zeker. Dat is niet zeker. Nee, precies. Hey, wij gaan eerst naar een kort filmpje kijken. En waar gaat het precies over? Waar gaan we naar kijken? Het filmpje hebben we een keer gemaakt vanuit het OKE. Omdat ik al heel veel vragen kreeg over hoe werkt dat nou eigenlijk in Europa. En toen hebben we de uitdaging aangenomen om een filmpje van 3 minuten... te proberen in ieder geval te laten zien hoe de TSI CCS en de TSI OPE tot stand komt. En het is niet helemaal compleet, maar dat kan ook niet in 3 minuten. Maar ik ben heel benieuwd wat jullie ervan vinden. Ja, ik stel voor dat we naar gaan kijken. Europa maakt zich klaar voor de toekomst. ERTMS speelt daarbij een belangrijke rol. Het doel is om met ERTMS 1 treinbeveiligingssysteem in heel Europa te gebruiken. Gebruikers en treinen in alle Europese lidstaten werken dan volgens dezelfde technieken en regels. Een complexe en omvangrijke verandering. De specificaties en regels die gebruikt moeten worden in het Europese treinverkeer zijn vastgelegd in Technical Specifications for Interoperability, de TSI's. De TSI's worden in opdracht van de Europese Commissie gemaakt door de European Union Agency for Railways, de ERA. Er zijn in totaal 11 TSI's. 2 daarvan zijn het meest belangrijk voor ERTMS. De TSI CCS en de TSI OPE. De TSI CCS gaat over Command Control en Signaling. Hierin wordt de technische functionaliteit van beveiligingssystemen beschreven. Als onderdeel van de TSI CCS zijn er subsets. In de subsets staan de technische specificaties voor ERTMS en GSM-R.
De TSI OPE staat voor Operations and Traffic Management. Dit is een beschrijving van de operationele gebruiksregels van de systemen. De voorstellen die de ERA voor de TSI's en subsets doet, worden voorbereid en getoetst door verschillende vertegenwoordigers uit verschillende landen. Deze vertegenwoordigers in verschillende belangengroepen doen een check op de TSI's en doen voorstellen voor veranderingen. Deze voorstellen heten change requests. Er zijn veel partijen die meewerken aan de TSI's en subsets. In de praktijk zien we dat bepaalde partijen zich met specifieke TSI's bezighouden. Voor de TSI CCS zijn dat vooral ERA, de ERTMS Users Group en UNISIC. Dat gebeurt in een maandelijkse vergadering van de ERA, de EECT. Voor de TSI OPE worden veranderingen vooral voorgesteld door de NSA's, vakbonden, de CER en de EIM. Alle change requests die door de ERA worden verwerkt, worden door ERA gepresenteerd aan het Railway Interoperability and Safety Committee, oftewel het RISC. In het RISC komen vertegenwoordigers van de ministeries van de Europese landen samen. Het RISC doet de definitieve beoordeling van de TSI's, waarna de Europese Commissie ze vaststelt. Na het vaststellen van een TSI wordt deze gepubliceerd op de website van de Europese Commissie en de ERA. De lidstaten zijn verplicht om de TSI's op te volgen. Door te werken met belangengroepen weten de ERA en de Europese Commissie zeker dat in de TSI's de inzichten van de eindgebruikers zijn meegenomen. Er zijn nog steeds onvolkomenheden te corrigeren en er worden nog nieuwe functionaliteiten toegevoegd. De hele spoorsector werkt hierin samen om dit zorgvuldig te doen. Als je dan Scrabble speelt met afkortingen, dan kan je er weer veel doen, toch? TSI, CCE, OPE, ERA, RISC, toch? CCS. Ja, maar CCS, ja. Nee, ik probeer er nieuw in te gooien, kijk wie scherp blijft. Even kijken, Piet, wie hebben wij aan tafel zitten? Want jij kent ze natuurlijk wat beter. René, treinsleider Rotterdam. En specialist ERTMS, volgens mij aangesloten bij onze groep. En IJsbrand, machinist in Den Haag, volgens mij. Hè? Ook een van de specialisten van ERTMS. Zij werken ook regelmatig samen met Edsel aan gebruiksprocessen en reviews van allerlei dingen. Dus zijn wel experts op het gebied, kan je wel zeggen. Dat is fijn. En het is sowieso heel fijn om experts uit het werkveld erbij te hebben altijd. Dat zie je niet in alle landen in Europa, maar wij doen het heel graag. Omdat je daarmee ook waarborgt dat datgene wat we maken, dat het ook echt past. Het kan niet altijd, maar meestal lukt dat wel. En als jullie zo'n filmpje zien, dan denk je, ja, dat is een mooi reclamefilmpje. Maar of niet, hoe kijken jullie er tegenaan? Ja, kijk, vanuit de operatie, dan heb ik toch al snel zoiets van, ja, wet en regelgeving op Nederlands niveau is dan moeilijk aan te passen. Ja. Dit wordt nog Europeeser. Dan denk je toch al snel wordt bureaucratisch. Moeilijk. Ja, denk je niet aan snelheid en efficiëntie en snel geregeld, toch? Dat was niet eerst waar je aan dacht, toch? Nee. Nou, maar dat klopt ook wel. Dus het gaat niet echt snel. En sterker nog, is één fase nog niet in het filmpje, dat is de consultatiefase. Hè? Want we eigenlijk nadat de teksten van de TSI's klaar zijn, gaan ze eerst nog ter publieke consultatie, voordat het naar de RISC gaat. Ja. En dat is echt wel een belangrijke fase ook, want ja, dat is nou eenmaal zo'n Europese wet, dat alles wat je maakt, dat moet eerst nog aan iedereen voorgelegd worden. Dus de mensen die daar heel erg lang aan gewerkt hebben, zoals de EM, de Vereniging van Infrastructuurmanagers, de CER, en ook de NSA's en zo, die hebben er lang aan gewerkt. En daarna is het min of meer klaar. En dan gaat het nog ter consultatie. Ja, dan mag iedereen nog er iets van vinden. Ja. En ik weet, in de vorige consultatie zijn zelfs de spoorwegen uit Israël hebben daar nog op gereageerd. Dan kan je zeggen, ja, wat hebben die daar nou mee te maken? Maar ja, zij zijn ook bezig met implementatie van ERTMS. En willen dus ook invloed hebben in hoe die specificaties tot stand komen. Ja, de animatie moest 3 minuten duren, dus je dacht de consultatie de consultatie eruit. Liever heb ik sowieso die consultatie een beetje eruit. Maar deze mag ik niet zeggen. Nee. Maar het is best wel omvangrijk. Het is bureaucratisch, wil ik niet noemen, maar het is wel een langdurig traject, zeker. Hoe kijk jij tegen zo'n filmpje aan? Als je denkt... Ja, een beetje hetzelfde ook. Het is niet van vandaag op morgen ingevoerd. En als ik alleen al vanuit mijn eigen vakgebied bekijk, machinistenvak. Ik hou me bezig met regelgeving, procesvorming, een stukje techniek, opleidingen. En wat je daar allemaal in tegenkomt. Ja. Alleen al van Nederland en van Nederlandse begrippen. En specifiek voor mij van NS-reizigers. Ja, als je dat Europa breed gaat invoeren, dan krijg je natuurlijk nog een veel grotere hoeveelheid werk op je af. Ja. Ja. En het is ook heel moeilijk om het zeg maar, echt op elkaar af te stemmen. Die organisaties verder. Omdat je hebt ook te maken met
cultuurverschillen. Klopt. Ik zei in de vorige talkshow ook al van je hebt soms dat in Duitsland is bijvoorbeeld de hiërarchie in de treinsleider-machinist is echt toch heel stevig. Hè? De treinsleider heeft echt voor het zeggen, machinist moet volgen. Terwijl we in Nederland zijn we meer gelijkwaardig als het gaat om veiligheidsfuncties. En je ziet dat dan ook in sommige regels terugkomen, dat een machinist die staff responsible aangeboden krijgt. Bij ons zeggen we, pak de ding gewoon, trek daarmee als het ware je verantwoordelijkheid naartoe. Ja. Maar in de TSI staat gewoon dat de treinsleider toestemming moet geven aan de machinist voordat hij die knop mag drukken. Dus zie je dat soort verschillen. En dat soort cultuurverschillen los je ook niet heel gauw op. Ik zeg altijd wel, de technische interoperabiliteit en harmonisatie is misschien nog wel makkelijker. Dan je pakt er weer een kastje bij en dan doet hij het wel weer. Dan de operationele harmonisatie, want die hebben veel meer dingen te maken eigenlijk. Dat is best wel lastig. Maar wat leuk is, dat vind ik ook wel leuk, in die grote vergadering van de ERTMS OKE vergadering, waar dan de ERA zit met alle partijen, met NSA's en met de EM, met de CER. Daar zitten dan ook machinisten bij, die zijn van de vakbonden. Dus de ETF, Mark van Doorn zit daar namens de ETF en Jens Petter Lillegren uit Noorwegen, nog 2 Franse mensen, die er niet altijd zijn, die zijn namens de ALE. En als de stemmen staken, dan is het toch heel vaak dat de voorzitter van ons kijkt naar de machinisten. Van, wat vinden jullie eigenlijk? En dan zie je toch wel vaak dat een soort van doorslaggevend effect heeft naar de vergadering toe. Want het gaat uiteindelijk om jullie. Het gaat om de mensen die buiten het werk doen. Dus, ze moeten gewoon vaker naar de machinist luisteren, toch? Maar goed. De treinen zijn er niet. Ja, precies. Ja, heel goed. Ja, heel goed. Ja, de treinleiders, die hebben natuurlijk ook wel. Maar vraag je dan, want je had het net al over Israël. Het valt me ook op in het filmpje dat er een markertje staat op Engeland. Ja, klopt, ja. Het is allemaal Europees. Ja, traditioneel gezien is Engeland natuurlijk het spoorwegland. Hè, dat is uitgevonden, heel lang geleden. Maar je ziet ook dat Engeland heel erg stevig meedoet in Europa, nu nog, zelfs na de Brexit. En eerste is dat heel fijn, omdat ze native speakers zijn. Hè. Ze kunnen natuurlijk gewoon alles keurig netjes opschrijven. Dus dat is ook heel belangrijk om natuurlijk een document te hebben waar goed Engels wordt gesproken. Tegelijkertijd is het wel zo dat een aantal belangrijke functies binnen ERA niet meer beschikbaar zijn voor Britten, omdat ze uit de Brexit zijn, uit de Unie zijn. Ja, het is op zich wel jammer. En je ziet ook wel dat Engeland, hoewel ze wel een probleem hebben met financiering, wel heel erg innovatief denken over de ontwikkeling van het ERTMS. Maar je ziet dat dat vrij langzaam gaat, omdat het toch, dat is een geldkwestie, denk ik. Niet alleen in Engeland overigens, ik zie dat in andere landen ook wel. Het kost natuurlijk heel veel geld. Ja, dus geld blijft wel een Maar het is wel een hele innovatieve speler in het werkveld van ERTMS. Dus de Britten, die hebben we graag erbij, zeker. Ja. IJsbrand, heb jij nog vragen aan? Ja, nou, de Britten nog een stapje verder. De Ieren, die leven natuurlijk in feite ook, zijn een EU-land, nog een eilandje verder. Zijn verder niet aangesloten op het Europese spoorwegnet. Nou ja, ik zou je zeggen, dan net zo hard mee eigenlijk. Ja, eigenlijk wel sterker nog. We hebben een van de voorzitters van de werkgroep van de ERTMS, niet van de ERTMS, van de TSI OPE groep, is een Ierse mevrouw, Karen Davies. Zij is daar voorzitter. Maar ik zie ze niet zo heel vaak in de vergadering, moet ik zeggen. Nee. En merk je dan ook dat ze evengoed toch een eigen koers willen varen? Omdat ze verder toch in principe niet echt grensoverschrijdend werken? Weet ik eigenlijk niet. Ik zie ze nooit. Dus. Nee, ben ik benieuwd of er nu dan de Schotten afgaan aan de Welsh, toch? Want benieuwd toch. Maar het is wel leuk naar die cultuurverschillen. Want jij had ook wel eens van, je zit er maar 30 mensen aan tafel. Dat is dan een klein overleg, hè? Klein overleg. Voor mijn beeldvorming. In de kleine zaal. Terwijl wij dan zouden denken, toch 30 mensen, dat is een Poolse landdag. Ja. Kan je dan wel nog efficiënt vergaderen met 30 mensen? Of hebben jullie daar modus voor gevonden? Dat je zegt, dan werkt dat eigenlijk wel. Een heleboel mensen zijn toehoorder. Het spel wordt vaak gespeeld met een aantal vooraanstaande mensen eigenlijk, Ja. Is Nederland een van die mensen? Wat zeg je? Is Nederland een van die mensen? Nou, dus het is zo dat eigenlijk als je in de CR, dus de Vereniging van Spoorwegbedrijven en de EM, dat zijn dan de Vereniging van Spoorwegbedrijven, daar zitten alle landen eigenlijk in. Daar zit ik in namens NS. En vanuit die vergadering worden er 2 mensen uitgezonden, dat zijn de speakers, zo noemen die, de speakers. En die kunnen dan in die vergadering deelnemen. En ik ben een van die speakers, dus ik zit in die vergadering wel deel te nemen. En dat is wel fijn dat je erbij bent. Tegelijkertijd ook wel lastig, omdat je niet je Nederlandse standpunt moet vertegenwoordigen, maar je moet daar het standpunt vertegenwoordigen van de Europese groep waar je in zit. Dus dat is soms nog wel eens lastig, omdat je dan toch wat tegenstrijdige meningen hebt daarover. Maar je moet daar wel als vertegenwoordiger van de CER moet je daar spreken en niet namens NS. Dat is dus die pet moet je even afzetten. Dat is soms wel lastig, maar het is, dat wordt wel van je verwacht. Klopt. Dus dan zeg je het een en dan heb je een briefje zo eronder. En dan, Nee, ik zeg, nou moeten mijn collega's even de oren dicht doen. Ik zeg dan altijd tegen Mark van Doorn, die daar aan de andere kant zit als machinist. Zeg, Mark, ik zeg toch zo, maar jij moet dan straks dit zeggen. Ja, precies. Heb je niet gehoord, Manfred? Nee. Manfred die heeft het opgeslagen, die heeft het gehoord hier. Had je nog andere vragen?
ik zie een vraag vanuit de kijkers. Hoe lang duurt het om zo'n traject af te ronden, staat hier. Zo'n traject van regelgeving. Nou, eigenlijk is het zo, we zijn nu op dit moment bezig met het afronden van de TSI voor die 2023 gepubliceerd wordt. En eigenlijk in november moet dat in de risk zo'n beetje afgehamerd worden. En dan beginnen we gewoon vrolijk opnieuw met de volgende ronde. Dus dat duurt ook wel weer 4 jaar voor je verder bent. Dat is in ieder geval voor de OPE is dat zo, TSI OPE. TSI CCS is het nu ietsje anders geworden. Dat wil zeggen, voorheen was het ook zo dat we dan 4 jaar lang deden en verzamelden wat er allemaal veranderde en na 4 jaar dat weer publiceerden. Maar nu is wel vastgesteld dat tussentijdse fouten die in het systeem gecorrigeerd worden, dat die met software updates verplicht geïmplementeerd worden. Dat je niet nog weer 4 jaar moet wachten. Dus als er nu een fout vastgesteld wordt, en in de oude periode was dat, dan spaarde je dat op tot de nieuwe versie. En in het nieuwe systeem is het zo dat je dat niet meer opspaart, maar een fout gewoon direct corrigeert. Ja. Weliswaar met een software update die je dan wel niet elke dag doet natuurlijk, maar gewoon één keer in de zoveel tijd. Hoe zit dat dan met digitale versnelling, vernieuwing is natuurlijk razendsnel. Moet dat dan ook elke keer wachten, een grote update, 4 jaar tot de nieuwe... Ja, het is eigenlijk zo dat de enhancements, dus de verbeteringen in het systeem, die worden gewoon opgespaard. Ja. En dan krijg je ook weer een hele grote... En vandaar ook dat je ziet nu dat in de TSI CCS een aantal partijen een aantal dingen erin willen hebben, waarvan je ogenschijnlijk zegt van daar hebben we nu nog even niks aan. Maar dat is wel, als die gespecificeerd zijn, is het voor de industrie weer een uitgangspunt om verder te gaan met de ontwikkeling. Ja. En als ze die niet in de CCS zouden staan, dan zouden ze kunnen wachten. Dus we zijn echt heel erg eager op dit moment om een aantal dingen echt af te ronden. En dat is ook wel lastig, want we zitten volop in de consultatie, zoals ik zei. En tijdens die consultatie zijn er nu ook steeds nog wijzigingen op de tekst waarop mensen kunnen kijken van wat ze ervan vinden. En voor de TSI OPE hadden we van de Annex A hadden we versie 5.09 ter consultatie. En inmiddels is versie 6 gepubliceerd op de ERA-website. En in de tussentijd is er iets veranderd. Dus het is eigenlijk best wel niet zo'n transparant proces op dit moment. Het is gewoon omdat we gewoon een aantal dingen echt af willen hebben, omdat we dan verder kunnen. Je moet kijken welke versie je werkt dus. Hè? Je moet ook heel goed opletten en erbij blijven dat je weet welke veranderingen er blijven komen. Dat is best wel een lastig proces. Dat klopt. Wij gaan de volgende gast aan tafel vragen. Uit Manfred. Oostenrijk, toch? Oostenrijk, ja. Ik moet even mijn zendertje weer vastzetten, want die is naar beneden gevallen. Ja, precies. Die was naar Oostenrijk afgeleid. Kijk, daar komt Manfred al bij. Nice to have you, Manfred. Something like that, yes. Ja, toch? Nice to have you here. Thank you. And Piet will do a short introduction. I'm just struggling with we speak English now, That's fine. Yeah, we'll try it in English. If it still works, okay. Yeah. Well, very warm welcome, Manfred. We know each other for I think 6-7 years or something, maybe longer. More. Yeah, you Time look flies. much younger then. And more. Me too. Sorry. Manfred is one of my colleagues in the CR. He's also, as I told you, a speaker for the ERTMS OKE group, and has a very, I would say, very much influence in the European deployment of ERTMS without knowing it, maybe. But maybe you can tell something, Manfred, what you do in Austria, what your job and tasks are. So I was a signaler for 22 years. Then I changed to the Department of Requirements Management at ÖBB Infrastructure at the Operations Division. And in 2007, as someone decided, we will implement something like called ETCS on our lines, and you are the operational responsible. I was afterwards a project manager for the ETCS implementation in Austria. So we had already started with the requirements engineering, tendering process, implementation tests, and so on. And currently now I'm head of the department requirements management and digitalization. But ETCS in Austria is still one of my babies in my career. Okay. And you are on the infra manager side or on the operator side? In Austria, it's a little difficult. We are different to the Netherlands. We are what we call an integrated company. That means the ÖBB group has 2 railway undertakings, which means the freight, the rail cargo group, the ÖBB passenger, and the ÖBB infrastructure is inside this holding structure. So it's not like in the Netherlands where the separation is a little stricter, I assume. Even on the legal basis. But integration sounds always better to me.
Yes, you have a lot of people in your family you have to take care of. Yeah, so yeah. It's not always easy. No, that's true. Okay, there are advantages of integration and disadvantages. If you look at the animation you saw earlier about the regulation in Europe, what's your opinion about the animation? Was it clear? Because it had to be done in 3 minutes. For me, it was clear because I'm one of those who have seen from the country to the organization CR and from their speaker with a different head, as Piet has explained, to go to the rail agency and finally to do the best for the end users, because it's not always easy, even for us and the colleagues from EIM, because you have to imagine you're sitting together with 20, 25 representatives from different NSAs, and where we as sector organizations in advance try to align our positions and our meanings with a consensus or a compromise. The NSAs have their own strong position for their own country. Yeah. And it's not always easy to align, to come to a consensus like that. So, and it's more easy because the low-hanging fruits in ETCS and the harmonization have been gained in the last decade, and now we are really on the details. Yeah. And the work on the detail is always much more hard than the simple things from the past. You have to reach further for the high-hanging fruit. Sometimes you need a ladder. Yeah, a ladder. Yeah, exactly. Yeah. Do you have any questions of... Yes, in Austria, how many percentage of the tracks is equipped with ETCS now? From less than 5, I would say 11, 10, short more than 10%. So let's say 10%, yes. 10%. And a driver, if he has to study ETCS, how long does the course take? Do you know that? Yes, our drivers are trained for 24 hours, means three training days for ETCS, means rules and simulator run. And simulator as well, yeah. We use simulator too. And when they are done, will they then keep the experience by dedicated driving? Or what means delegated driving? Means they have to drive those ETCS. Yes, of course. And they have to keep in minimum, ETCS is part of the route knowledge. Yes. So you have to pass this route minimum 1 time per half a year, and also to keep the ETCS knowledge. And they have all, in their regular training, the ETCS drivers have regularly ETCS training for degraded situations, for running on site, reacting for a trip, and so on. Okay. This training is done on simulators as well? Yeah, the training is done on simulators, yes. And earlier we had Henrik from Denmark, and he was jealous about the simulations in Holland. Are you also jealous, or do you have your own good simulation equipment? I think the simulators, because I had the pleasure to visit your simulator before Corona. There's not so big difference, especially in ATCS. I am also trained on the Austrian simulators, and I would say, I'm not sure, but I believe 90% of the Dutch simulator I could understand and I could handle. Yeah. And Manfred, the question is, you said about 10-11% is equipped with ETCS. Yeah. Is it level 2 only, or is it with an overlay with LZB or PZB? Or? We have one line with 30 kilometers currently with this ETCS level 2 only. Okay. We had 300 kilometers level 2 with overlay, and we have 135 kilometers level 1 with overlay. Okay. And what makes it that you drive on ETCS, or because it's a fallback to the Class B system? Not only a fallback to the Class B system. On some lines, it's still only given as a fallback. That means this is a requirement to run there on ETCS. It's on the high-speed lines. Mm-hmm. And on other lines, it's a real parallel equipment that you can run in ETCS there, but there's still the Austrian PZB existing. We have no parallel LZB and ETCS because this does not work with our LZB. If there are any questions for Manfred, now from the audience as well, for the cake, please raise your hand. And I have one question from the online audience, and the question is, who's determining what's happening in Austria
when there's a change, is this the infra manager ÖBB or the railway undertaking ÖBB? Because you said it was integrated. Oh, that's Manfred. Manfred is deciding it. Manfred is the guy. Okay, it's No, question. Simple. No. But as we have a holding structure, so we have, in principle, we have one holding management, which is coordinating that. What to be done, how many locomotives and which locomotives with which priority will be equipped is part of the railway undertakings, and which lines are to be equipped with which type of ETCS. For sure, currently it's level 2 only. We do not stick to level 1. It's a task of the infra manager. But in fact, and this is the benefit of such a holding structure, we have a kind of alignment. We do not want to implement ETCS in areas where other railway undertakings cannot provide locomotives. For example, currently all our lines equipped or non-equipped with catenary, so the diesel lines, have low priority for ETCS equipment because it doesn't make sense as long as our railway undertakings have no diesel engines with ETCS equipment. Yeah, of course. Yeah. No, I understand. Hey, Manfred, what can the rest of Europe learn from the way you approach things in Austria? Good question. So, maybe one issue we raised, and one point we have learned in when implementing ETCS, I think it was said before, is to look at the users. When we started in 2009, we started together with, I would say, a group of, we call it power users. That means it was not only me, because I was signaler 22 years ago, 22 years before, but with another responsibility. We took qualified train drivers, we took qualified signalers and brought them together with as a team of so-called power users to check the specification, to assist us by the writing on the rules. They already made the test scenarios and afterwards the tests, and we still work with them together. Some of them are now driver trainers, but some of them are still drivers. But with the power user team, we had already the basis of knowledge, a little more than spread out than only in the center, in the general direction, or however you call it. So the power user team or the power user concept is one what we could say what was a big success for us. Wow, nice. And currently we have them also for the next implementations, and it worked perfect. Do we have such a power users team? Yeah, I was just going to say it's a good thing that the one big success you mentioned, that's something we have as well. You're a subject matter expert, and I'm an operational expert on the signaling part. So I think that's a good thing. Yeah, absolutely. How big is the group of power? I would say all together, 12 up to 15. We have a running gag in Austria, so the ETCS, real competence of ETCS operations, can make a meeting in an elevator. No, but we are 12 up to 15, but it's a stable group. Most of the power users are for a long time, even the drivers are from the very beginning. We have 2 young drivers because one of the others retired and so on. But we have still this power user concept in place, and we will also use it for the rollout of the next 10 years of ETCS. Maybe it will be more because more lines, more local drivers. But in fact, we think it's a good concept. Do you keep them in place because of the next lines, or also because of the next updates of ETCS that will be coming? Both. Both. Okay. So with the next lines, you have to look for the training concept and to train the trainers there, but also for the next baselines and next functions of ETCS, you need someone from the field to give you feedback and to bring it into field. And what the big benefit of the power user is, I'm a little lazy guy, so I do not want to receive any questions from the field. No, joke. But the power users are still in the shift. They are working as drivers, they are working as signalers, they are working as contact persons for the colleagues. And for most colleagues, it's easier to ask someone when changing the shift a question than send an email to someone who is sitting 500 kilometers away in Vienna. Yeah. Right. Nice. Yeah. What are the plans for the deployment of ERTMS in Austria?
We had already a tender closed in 2020. We'll have the next implementation in 2023, and the rollout of all of our main lines means a few kilometers less than 3,000 till 2030. So you know it as rail freight corridor, or so 10 corridors. So every main line in Austria shall be equipped with ETCS in 2030, level 2, and up to 2038. It will be all over Austria, including the regional lines. Why we do this till 2030? You have to imagine, for ETCS level 2, you need a kind of modern interlocking. Yeah. So, and we have already not really, but some relatively new relay interlockings, which cannot be really connected easily with ETCS. Oh, you can do it with a lot of costs and technical effort. So, and according to Austrian tax law, we have to use them 25 years before we can replace them. So, or we create what we call sunken costs. So we have to wait until we can replace all of these old interlockings by electronic or digital ones, and then we will roll out ETCS level 2 there. Okay. So it's a little between investment and technology. Yeah. And then you choose for the level 2 only then, or also with the overlay? We will have in 2038, yes, 38, we will have withdrawn the LZB till 2030 and the PZB till 2038. Okay. This is one additional issue. If you have a holding structure, as we have, you have to look on the railway undertakings that they can use the locomotives. They are planned for 30 or 40 years of lifetime, so they cannot throw them into the waste. So you have to clever implement areas where they can use it still. Yeah, okay. Nice. Thank you very much, Manfred. Questions. I have a question online. The last question. One question, not especially for Manfred, I think, but this question is if about the cake. No, the TSI is also valid for working trains or the yellow fleet, or do we have other rules? No, it's valid for all the trains in the country, of course. If you are a train movement, it's to the TSI OPE. Yeah. If you have a yellow vehicle, the TSI rolling stock is not really valid for maintenance vehicles. But the operational TSI, if you move as a train, not as a working movement, but if you move as a train, you have to follow the OPE TSI. Oh. Yeah, clear. Yeah. Piet, you also have a little present, I think. Eh? Yeah, of course. Yes, of course. Don't forget. Because you were here, Manfred, and I will see you this evening. A special Dutch gift for you. It's a little cheese. What could it be else? I hope you can make it to take it into the plane, but I think it's no problem. I'll try. And let me say, for those who have seen the presentation of the morning session, Netherlands, 12 points. Thank you. Thank you very much, Manfred. Thank you very much, Manfred. Piet, wij gaan luisteren naar Herman, toch? We gaan luisteren naar Herman Tijsma. Herman Tijsma van ProRail Verkeersleiding. Ook een van de mensen die in Europa heel actief is. En dan in de EM-vergaderingen altijd. Laatste tijd ook bezig geweest met Europese instructie, speciale taskforce. Zal hij ook iets over vertellen. En Herman gaat ons iets vertellen over de verschillen tussen de TSI CCS van nu en de TSI CCS van straks. En datzelfde voor de TSI OPE. Dus de verschillen tussen de oude en de nieuwe. Daar gaat hij iets over vertellen. Niet alles, want de complete set is veel te veel. Maar een paar highlights daaruit. Dus, applaus voor Herman. Goed, beste toehoorders, ik ga dus in op de TSI CCS en TSI Operations. Net is al gezegd in de eerdere presentatie dat beide TSI's in de consultatieronde zitten. En de consultatie is geloof ik al afgerond, als ik me niet vergis. Dus iedereen die heeft willen kunnen reageren. Oh, het is morgen afgelopen, hoor ik uit een ooghoek. Dus iedereen die heeft gereageerd of nog tot morgen wil reageren, heeft dan inbreng kunnen hebben op de voorstellen die nu voorliggen. Piet gaf net al aan van wat we nu hebben wil nog niet zeggen dat het ook dat wordt. Nog niet alles is definitief en er kan ook in die groepen die de besluitvorming doen nog andere resultaten kunnen eruit komen. Ik begin met mijn presentatie en dat doe ik door op het knopje te drukken. TSI CCS gaat over de techniek van ERTMS. Het is een technisch verhaal.
Daar zijn een aantal aanvullingen op gekomen en aanvullingen die hebben betrekking op automatic train operations. Dat gaat grotendeels via ERTMS, daar kan het beste mee. Dus zodra ATO in beeld komt, heb je met ERTMS te maken en daarvoor moet je ook de technische voorschriften van de ERTMS op aanpassen of in ieder geval benoemen. Verder hebben we FRMCS, dat staat voor Future Railway Mobile Communication System. Eigenlijk is dat de vervanger in Nederland van help even. GSMR, heel goed, dankjewel. GSMR is al een heel lang een oud systeem, wat de informatietransitie tussen boord en wal doet. En ja, weet je, ERTMS brengt zoveel informatietransitie met zich mee. Vervoerders die willen ook steeds meer informatie van boord naar hun wal hebben. Daar moet een nieuw informatiesysteem, een transitiesysteem voor komen. Dat heet dan FRMCS. Is ook meegenomen in de TSI CCS, want dat is een technisch aspect. Level R, ook een hele mooie. We hadden tot voor kort het verschil tussen level 1, 2 en 3. Level 2 en 3 die blijken dusdanig veel op elkaar te lijken dat er besloten is om dat samen te voegen tot level R. En ik heb vanmorgen geleerd bij de eerdere presentatie dat level R staat voor level radio. De onderliggende techniek is wel anders, maar voor de gebruikers, de end-users, zoals de machinist en de trainingsleider die hier naast me zitten, is er geen verschil tussen hoe het werkt enzovoort. Dus het verschil tussen level 2 en level 3, dat verdwijnt en dat wordt level R genoemd. Cold Movement Detector, ook wel detectie moet ik zeggen, ook wel CMD genoemd, is een technisch middel dat bijhoudt of een trein die gestopt is, van de trein afgekoppeld is en op een wachtspoor is gezet, of die daarna nog verplaatst wordt of niet. Dat verplaatsen is wel belangrijk, want zolang zo'n locomotief niet verplaatst, blijven de gegevens die van de vorige rit ingevoerd zijn, dus de gegevens van de trein, gegevens van alle gegevens die een machinist normaal zou in moeten voeren, die blijven bewaard. En dan hoeft de machinist uitsluitend de gegevens die anders zijn dan de vorige rit aan te passen. Het scheelt ook voor de trainingsleider nogal wat werk, want een trein die zijn positie, waarvan de positie bekend is, de gegevens dus bekend zijn, die kan op een andere manier weer vertrekken dan een trein waarvan die gegevens niet bekend zijn. Het scheelt de trainingsleider en ook de machinist heel erg veel European Instructions nummer 7 die verstrekt moeten worden. Dus zowel machinist als trainingsleider zijn heel erg blij met vervoerders die investeren in Cold Movement Detection. Cap Anywhere, dat is misschien ook wel een nieuwe voor jullie. Normaal is het zo dat ERTMS in de leading cap zit. Daar reageert de beveiliging dan ook op. Maar het is erg lastig als je aan het rangeren bent. Dan zit er in sommige gevallen geen cabine aan de voorkant van de trein. Er wordt nu een technische mogelijkheid gecreëerd om onafhankelijk van waar de ERTMS-cabine van de trein in de totale trein zit, om toch met ERTMS te kunnen rijden. Dat betekent wel, en dat is dan wel een veiligheidsprobleempje waar de ERA nog behoorlijk tegenaan zit te hikken, dat je wel exact de lengte moet hebben van de plaats van waar de ERTMS-cabine is tot de voorkant van de trein. En ja, de technisch is het dus mogelijk, maar operationeel zou het is bij de ERA er nog niet doorheen om dat te gaan doen. Maar wellicht dat daar ook nog een mooie oplossing voor gevonden wordt. Reactie op de odometrieafwijkingen. Met name in landen waar steile hellingen zijn, Oostenrijk bijvoorbeeld, en waar ook wel eens wat vocht op de sporen zit, kan het voorkomen dat treinen gaan slippen afhankelijk van de last die ze aan het trekken zijn. En op enig moment is er dan in het ETCS-systeem van de trein een afwijking ten opzichte van de afstand die de trein daadwerkelijk heeft gereden. Sorry. Dat kan op termijn, wanneer de afwijking te groot is, een probleem zijn. Daarom krijgt de machinist bij deze wijziging van CCS een waarschuwing als de 30% afwijking wordt genaderd.
dan is er een proces, een gebruiksproces dat voor de machinist van toepassing is. Dan moet hij een bepaalde handeling doen. En dan is die afwijking weer opgeheven. Mocht die afwijking toch boven de 30% gaan, dan krijgt de machinist een system failure. En dan is er weer een ander proces dat gevolgd moet worden. Het is allemaal technisch, daar ben ik niet helemaal van. Maar dat is wel een van de nieuwigheden die in het systeem zitten. Dan probeer ik de volgende te doen. Yes, daar is hij. ETCS kent natuurlijk ook allerlei baselines en systemversies. Bij de nieuwe TSI's zijn ook de nieuwe baselines en de bijbehorende de systeemversies benoemd. In de meeste gevallen zijn die backwards compatible. Dus als er in de baan een nieuwe versie komt een nieuwe systeemversie komt, dan kunnen treinen die nog niet die nieuwe systeemversie hebben wel rijden. Helaas is dat bij systeemversie 3 niet zo. Daar zitten een aantal zaken in die niet backwards compatible zijn. En dat vraagt toch wel aandacht bij de vervoerders en ook bij de beheerder wanneer die systemversie wordt geïmplementeerd. We gaan verder. We gaan over naar de TSI Operations. Er zijn nog meer regels geharmoniseerd. Een van de opdrachten die ERA heeft uitgedragen, heeft gekregen, is dat in feite alle national rules die in de lidstaten nog zijn, zoveel mogelijk geëlimineerd moeten worden. Dat lukt niet overal, dat lukt niet altijd. Dat is net ook al even aan de orde gekomen volgens mij. Dus overal waar nu nog in huidige TSI staat non-harmonized rules, die zijn vervangen door wel geharmoniseerde rules. Behalve een paar waar het echt niet kan. En dan is de oplossing, dus een pseudo-harmonisatie zoals hier ook in de tekst staat. Contact de signaler en follow his instructions. En dan hebben we eigenlijk via een omweg wel weer wat nationale regels terug. Maar goed, dat is, in sommige gevallen kan het niet anders. ATO is net ook al bij CCS genoemd. ATO wordt dus ook nu opgenomen in de TSI Operations. En het zijn eigenlijk de gebruiksregels, want daar is TSI Operations voor, terwijl de technische regels in de CCS TSI staan. Ja, en dan de nieuwe markerboards. Dat is wel een heel mooi verhaal. We rijden al 20 jaar met de ERTMS. Alle landen hebben hun eigen markerboards, of een variant van de markerboards ontwikkeld. En we hebben nu eindelijk bij deze TSI Operations een geharmoniseerd markerboard. Qua vorm, qua kleuren, of ze rechtop staan of op een puntje, enzovoort, enzovoort. En er zijn ook nog een paar nieuwe bijgekomen. Ik moet eventjes sparren, even kijken. Non-stopping area voor locaties waar treinen bij voorkeur niet gaan stoppen, om welke reden ook, meestal risicovolle redenen. En wat ook interessant is, dat die nieuwe borden niet direct geplaatst hoeven te worden. Die moeten geplaatst worden. Er is wel een verplichting voor nieuwe spoorlijnen, dan moeten ze direct komen. En als de bordjes versleten zijn van bestaande spoorlijnen, dan moeten ze ook vervangen worden door nieuwe. Maar goed, de kwaliteit van de bordjes in Nederland kennen, dat duurt nog eventjes. Ja, de bijzondere, net ook al genoemd bij de TSI CCS, level 2 en 3, die zijn samengevoegd tot level R, level radio. Of dat echt op die manier doorgaat, dat moeten de RISC besluiten. Er is namelijk nogal wat oppositie op die verandering, want er zijn heel veel bestaande spoorlijnen die level 2 heten. En daar moet alle regelgeving, alle technische documentatie dan ook nog veranderd worden. Of dat met zoek en vervang gaat, dat betwijfel ik. Maar er zijn mensen in Brussel, mensen van de ERA, die denken dat het wel zo is. Ik ben daar zelf niet helemaal van overtuigd dat het zo is. European Instructions, interessant. Staan al sinds 2 vorige versies van de TSI Operations in dat document. Die hebben de afgelopen jaren niet gewerkt. Ze werken gewoon niet. Moeilijk, ingewikkeld, vraagt veel tijd, enzovoort, enzovoort. Veel oppositie vanuit de TSI Operations werkgroep van de EIM en van de SER. En we hebben het voor elkaar gekregen dat er een opdracht is verstrekt aan een Special Task Force. Waar ik in zat, waar Manfred in zat, waar Hendrik in zat van het vorige gesprek en nog een aantal andere collega's. En we hebben het voor elkaar weten te krijgen dat er nu een set documenten ligt die wel werkbaar zijn. Getoetst en getest en gewat dan ook. En als daar nog opmerkingen over komen, nou, het lijkt me knap.
Die zijn opgenomen in de appendix V van de TSI Operations. Dat is een appendix die gaat over alles wat met communicatie te maken heeft. En dan denk ik dat ik er doorheen ben. Mijn tijd is trouwens ook voorbij. Gelukt. Dankjewel Herman. Mag ik een applaus voor Herman? En ik zeg kom erbij. Ik zag jou knikken, IJsbrand, toen het ging over Cold Movement Detection, CMD. Want ik begreep, als dat er niet op zit, dat je dan allerlei formulieren moest invullen. Want dan is het nummer 7 of ingewikkeld. Nou, 7 is toevallig een mondeling. Precies, die moet je mondeling dan doen, ja? Ja, een van de belangrijkste voorwaarden om een rijweg te kunnen krijgen onder ETCS is dat de positie van je trein en je krachtvoertuig bekend is. Ja. En als jij een hele installatie uitzet en die trein wordt evengoed toch verplaatst in de tussentijd, is die positie niet bekend of niet betrouwbaar. En dat weet je dus niet. Evengoed zo'n cold movement detector blijft evengoed wel onder spanning staan en die kijkt dus of die trein verplaatst is. Precies. En even simpel gezegd, zie je het als een knikker op de wielas. Als die trein weer aangezet wordt, kijkt hij of de knikker er nog op ligt. Ja. Als die er van afgevallen, dan weet dus de CMD dat de trein verplaatst is en is de positie niet meer geldig. Nou, met een geldige positie krijg je dus een on-site rijweg aangeboden in plaats van een SR-rijweg. On-site heeft een MA en dat geeft jou de mogelijkheid te vertrekken zonder dat je nog een trainingsleider moet contacteren voor een toestemming om te vertrekken. En dat is fijn. En Als je zo die cold movement is niet echt nieuw natuurlijk, maar wat nieuw is dat die cold movement detectie verplicht wordt in nieuw materieel. Ja. En dat was eerst niet. Dus eerst was het dan de sector, hè. Ik weet dat de goederenvervoerders dat toch wel heel erg problematisch vinden. Er zijn toch weer extra kosten die gemaakt worden. Ja. En zij zeggen, ja, wij gebruiken dat eigenlijk niet. We starten op NCBG vaak. En dus is dat in Nederland niet verplicht. Maar als je nu een nieuwe locomotief koopt vanaf de nieuwe TSI, dan moet je hem erin hebben. Overigens niet voor de retrofit niet, dat hoeft niet. Maar het is, voor nieuw materieel is het verplicht. Nee, en dat is het nieuwe, ja. Ik ga morgen toevallig naar een nieuwe locomotief kopen. Dus Ik zou er dan komt mooi zeker, uit, toch? dat Dat is is, wel. Weet je dat iedereen Allemaal dat je dat weet. toch, ja. Hey, Herman, je had het ook over pseudo-harmonisatie. Toen dacht ik, ja, wat is dat dan weer precies? Want harmonisatie ken ik, Ja. maar pseudo-harmonisatie, wat moet ik dan aan denken? Dat heeft te maken met allerlei situaties en wetgeving in de lidstaten zelf. Ik noem even een voorbeeldje van het opheffen van een calamiteit. Hè. Wij hebben dan te maken met veiligheidsregio's als iets ergs gebeurt. Dus ik weet niet of ze in Oostenrijk of in Denemarken of in welk land ook veiligheidsregio's hebben. Er zijn dus ook andere wetten in Nederland die invloed hebben op het spoor en spoorwetgeving. En ERA die gaat alleen over spoorwetgeving en niet over allerlei... de verkeerswet bijvoorbeeld gaan ze niet over. Nee. Dus er zijn altijd zaken die anders zijn dan in andere landen. En dat lossen we dan op met de manier van neem contact op met de trainingsleider en die weet wel wat je moet doen. Precies, ja. Als Haarlemmer olie voor alle problemen. Precies. Nou, vraag het de trainingsleider. Ja, Vraag het. nee, ga ik Nou ja, in dit geval niet. Ik wil inhaken er al op te wachten. op de European Instructions eigenlijk. Want Ja. ik heb hem gezien, ik heb ook lichtelijk mijn mening erover mogen geven. Dus het formulier zelf ben ik wel blij mee. Vooral als trainingsleider op de HSL worden er echt wel wat manco's gevuld, om het zo maar te zeggen. Wat ik wel een interessante vind, en dat heb ik ook wel teruggekregen vanuit mijn collega's, is het wordt gecompliceerder ten opzichte van de aanwijzing, op sommige punten, zonder dat er echt een vooruitgang in zit op ATB-baanvakken. Ik probeer even jouw vragen te begrijpen. Ja, Misschien moet je er even bij vertellen dat wij de ERTMS European Instructions ook gaan gebruiken voor sorry, ja. de oude beveiliging. Ja, dat is inderdaad, maar daar gaat het dus eigenlijk ook meteen om. Het is wat dat betreft ook... Nee, Ja, weet je, wij hebben onze huidige aanwijzingen die zijn eigenlijk zo simpel als mogelijk. En de ERTMS European Instructions zijn wat ingewikkelder. En dat betekent dat we wanneer we die gaan gebruiken, en dat gaan we doen voor klasse B-systemen, dat we inderdaad wel wat meer werk eraan krijgen. Is er verder naar gekeken om... Ja, er is verder naar gekeken doordat we ondertussen ook een project gestart zijn om European Instructions te gaan digitaliseren. Dan hoef je niet meer te bellen en allerlei dingen te gaan opschrijven en te wat dan ook. Dan wordt er vanuit jouw werkplek digitaal een formulier verzonden naar de cabine van de machinist. En die heeft dan alles kant-en-klaar voor zijn neus. Ja. Hoeft niks meer op te schrijven. Dus daarmee gaat ook de tijd en de extra dingen die je moet doen, gaat daarmee gecompenseerd worden. Nu een soort stapje terug voor je gevoel op een ATB-baanvak, maar vooruitlopend op een stap aanzienlijk vooruit zo meteen, want de digitale aanwijzing kan ik inderdaad wel... Wij hebben voor de keuze gestaan van, gaan we nou voor ERTMS
alleen die European Instructions gebruiken. En voor die niet-ERTMS baanvakken blijven we die oude aanwijzingen gebruiken. En wij hebben vastgesteld van het is niet handig, ook vanuit human factors perspectief, om 2 sets documenten en processen voor bijna hetzelfde doel, alleen er zit een ander beveiligingssysteem onder, om die in stand te houden. Processen, formulieren, weet ik wat allemaal. Dus wij hebben gezegd van wij gaan zoveel mogelijk insteken om de bestaande aanwijzingen te kunnen vervangen door de European Instructions. En daar zijn we in geslaagd. Ja, één uniforme aanwijzing. Ik zie ook een vraag uit de zaal, dus ik stel voor dat wij met de microfoon daarheen gaan. Ja, dat moet natuurlijk al een taart gewonnen Ja, worden, precies, hè, dus daarom. En we hebben een vraag. ik heb 2 vragen online. Dus. We gaan eerst even Ja, naar de zaal. En dat was, ik ben betrokken bij de implementatie van de European Instructions. En misschien even een nuance, dit is ongoing, maar wij zien kansen om het wellicht voor het Class B-systeem gelijk te houden. Ja. De manier van afgeven, daar moet nog wel een veiligheidsonderzoek aan gedaan worden. Dat is informatie die René en Herman nog niet konden weten. En het is ook nog niet een garantie, maar voordat er een verkeerd beeld ontstaat, wij zijn ons er wel van bewust en proberen met de werkgroep binnenkort bij elkaar te komen. En de werkgroep bestaat uit trainingsleiders, machinisten, echt mensen die ermee te maken hebben. Ja, het was even een rectificatie van Harm. Ja, dus dat is geen vraag, dus dat is geen taart. Dus ik doe niet mee voor de Maar taart. Nee, zeker niet. Ik had het anders gezegd. Wist je dan niet dat het... Dan was het de vraag geweest. We hebben nog een vraag daar verderop. Ja. Ja, hoi, Johanna. ik heb wel een vraag. Ik zag Cap Anywhere als nieuwe wijziging. Is dit ook misschien een oplossing voor de historische vloot? Want zometeen moet natuurlijk ERTMS ingebouwd worden in de gele vloot, maar ook in de historische vloot. Ja. En je wil natuurlijk zo'n mooie oude lok niet helemaal vernietigen met allerlei nieuwe systemen. Met een mooie antenne of zo. Ja. Bijvoorbeeld. Ik zie Ed al heel blij kijken, dus het is een hele serieuze kans hebben voor de taart deze Kan ik iets over zeggen, Johanna? Het is zo dat de Cap Anywhere is eigenlijk bedoeld voor zeg maar bewegingen, zigzag-bewegingen. Zoals eigenlijk was het een idee om daar shunting mee op te lossen voor een groot deel. Ook voor bijvoorbeeld toepassingen voor een sneeuwploeg, zoals sommige landen een sneeuwploeg voor een locomotief zet. Wat het voor het shunten ingewikkeld maakt, is dat de treinlengte moet automatisch ingevoerd worden in het systeem. Dus dat betekent voor goederenvervoerders nog dat ze digitale automatische koppeling nodig hebben, willen dat voor elkaar krijgen. En inderdaad, ik heb vorige congres met Ben van Westing gesproken, die is van de Zwarte Vloot ook. En hij zegt, zou dat een oplossing kunnen zijn? Het kan wel. Je krijgt ergens in de trein een EVC geplaatst, misschien in een tender of zo. Dat kan, je kunt daarmee rijden. Het is alleen zo dat de supervised movement, dat is de nieuwe mode, dus je hebt FS, OS en straks krijg je SM, supervised movement, die is tot nu toe nog on-site. Dat wil zeggen dat je dus nog wel degelijk met een snelheidsbeperking moet rijden, 40 km per uur. Tenzij, en dat is nu nog in ontwikkeling in de ECT, een van die groepen waar ik in zit, tenzij de treinsleider kan garanderen of dat het spoor voor de trein helemaal vrij is. Een soort van, tough request, zo'n trackhead request, dan zou je dat kunnen oplossen daarmee. Maar dan moet je ook nog steeds regelen dat er een soort van remote control is van die EVC die in de tender zit, in de cabine. Dus je zult ook nog een scherm moeten ontwikkelen waarbij de rijdende machinist ook nog kan zien wat er op de DMI, die zit in de EVC in de tender, zich afspeelt. Dat moet wel ontwikkeld worden. Maar ja, het zou een oplossing kunnen zijn voor de Zwarte Vloot, zeker. Nou, dit is bijna een taart, hoor ik al zo. En dit antwoord dat is zeker. Maar er moet nog heel wat ontwikkeld worden. We hadden ook nog wat... Ik heb nog 2 vragen. En dan gaan we naar de vraag Van mijn EM-collega's, die hier ook aanwezig is, maar in een ander gehoor zit waarschijnlijk. Van Groot-Brittannië, die hebben hetzelfde probleem. Die hebben dan natuurlijk ontiegelijk veel van die oude stoomtroep, stoomlocomotieven, die daar gaan rijden, ook diesellocomotieven. Ja. Ze hebben daar nu 1 locomotief hebben ze min of meer geschikt om een ETCS-kast in te bouwen. En daar gaan ze binnenkort proef mee doen. Ik wil hem met jou in contact brengen als je de prijs stelt. Je hebt die taart erbij en klaar ben je, toch? Dat is een goede match. Opgelost. Ja. Eén vraag over de System Version 3. Dat gaat over als je de backwards compatibility niet meer hebt, omdat de System Version 3, als die in de baan zit, heb je alleen nog maar FRMCS communicatie. En de vraag is, mag je dan in materieel wel een extra GSM-R data modem toevoegen? Ik weet het niet eerlijk gezegd, het is allemaal nog zo nieuw. Je zou zeggen, je kunt het toevoegen. Ik neem aan van niet eigenlijk, omdat het anders eigenlijk een gewoon aangepaste System Version 2.2 is. Maar ik weet het niet. Ik moet antwoord schuldig blijven. Misschien, Edsel, kan je de vragensteller even
vaststellen wie het is, dan kunnen we het uitzoeken en dan koppelen we dat nog even terug. Komen we op terug, toch? Ja, en de tweede vraag is van Richard. Die zegt bijzonder dat er nieuwe borden zijn en dat de oude mogen blijven hangen. Dan maak je het eigenlijk nog moeilijker voor een machinist. Want een willekeurig borden, dat is toch eigenlijk niet goed. Is daarover nagedacht? Dat geeft extra risico. Ja, er is ongetwijfeld over nagedacht. En de situatie in Nederland is zo dat die borden heel erg veel lijken, of zelfs hetzelfde zijn als de nieuwe borden. Maar je moet weten dat voor die nieuwe borden zijn ook de zwarte randjes aan de buitenkant en de kleurtjes zijn precies gespecificeerd. Ja, en daar wijken we dan in ieder geval in Nederland een beetje vanaf. Maar zijn die borden te goed gemaakt omdat ze te lang meegaan? Wij hebben te goede bordjes. Ja, dus dat ze vanzelf op een gegeven moment verpulveren, toch? Na zoveel jaar, dan kan je een nieuw bordje ophangen, toch? Ja. Ik heb het nieuwe borden natuurlijk wel gezien en gevolgd. Dus volgens mij geen enkele machinist die een oud bord ziet en een nieuw bord ziet. Dus die zal altijd zeggen, ik begrijp wel wat bedoeld wordt. Het is niet zo dat de kleur plotseling heel anders wordt of de vorm van het bord of de plaatsing van het bord is allemaal hetzelfde. Alleen het is helemaal specifiek tot een millimeter gespecificeerd van wat de boogstraal moet zijn, de dikte van lijntjes. Ja, precies. En de kleur en zo, ja. Ik denk niet dat het het probleem is. Dankjewel. Als er geen vragen meer zijn, of kwam er nog een vraag binnen? Ze staan alleen nog, ze maken de bordjes bijna niet schoon. Dus vandaar. Oh ja, dat is nog, precies, dat is nog even een aanvulling. Ik heb toen de ERA hiermee bezig was, toen zat mijn collega Tony Rain van de EEM zat naast mij. Toen was nog sprake van dat die borden sowieso verplicht vervangen moesten worden. Nu is het wordt verplicht alleen maar op nieuwe lijnen. Als je ze wil toepassen, moet je die gebruiken, prima. Toen zei ik tegen hem van, joh, zullen we een bordenfabriek beginnen? Dat is een goede business. Ja. Hij zegt, nou, als jij de bordenfabriek doet, doe ik de schoonmaak. De schoonmaak, precies. Ja. Ik zal de klacht over het schoonmaken van de bordjes doorgeven. Ja. Mag ik een applaus voor onze 3 tafelgasten Herman, IJsbrand en René. Dank jullie wel. Want het zit er bijna op. We hebben nog een paar dingen te noemen. Eén is dat de volgende talkshow is in september. Hè? En die is waarschijnlijk vanuit de Inkpot, denk ik. Hè? Denk wel, Studio Inkpot. Ja, Inktpot, ja precies. Mocht je nou nog thema's hebben voor waar die uitzending over moet gaan, stuur ze op. Hè? Want dat is altijd welkom. Altijd welkom. Zoals gezegd wordt deze uitzending opgenomen en kan je nog terugkijken. En ook collega's sporen om hem terug te kijken. De taart. Edsel, die staat al klaar met de taart. We hadden heel veel briljante vragen stellen, maar 1 was echt meer dan briljant. En dat is Johanna, toch? Mag ik een applaus voor de winnaar van de taart? En je bent eigenlijk, je wordt verleid of gestimuleerd om hem te delen straks hier met ons allemaal. En Astrid krijgt wel een heel groot stuk, dus die wil sowieso ook mee eten. Dus, ik wil jullie allemaal bedanken voor het kijken. Ook de mensen hier live in de studio aanwezig, bedankt voor jullie tijd. Wij zijn er in september, zoals gezegd, weer terug. Deze uitzending wordt nog afgesloten met iets leuks, toch? Ja, een van onze filmpjes, een van onze liedjes, ja. En ik wou ook nog even Sibelle daar, die daar zit, bedanken voor het talken. Dankjewel weer, goed gedaan. Fijn. Dus bedankt voor het kijken. Er komt hierna nog een filmpje. Blijf nog even lekker hangen, zou ik zeggen. Ja. En tot volgende keer. Ja, dank jullie wel. Tot ziens. Dag. Oh, dan moet ik hem starten. Ja, tuurlijk. Ja, Ik dacht dat we eerst wel even zouden oefenen. Nee. Droog oefenen. Het is, kom op, hè, zonder proefbedrijf. Gewoon erop knallen, klaar. Ja. Kom naar beneden. Niks van de moeder van... Cybersecurity. We willen cybersecurity. Cybersecurity. Het is nodig cybersecurity. Zeg, kent u Kees van der Blom? Hij is in de zaal, kijk maar om. Hij pleit voor cybersecurity. Want dat is goed voor you en me. Zit nog niet goed tussen de oren. En daar kon Kees zich aan storen. Cybersecurity. Cybersecurity. It's the cybersecurity. Cybersecurity.
de cybersecurity. We willen cybersecurity. Cybersecurity. Het is nodig cybersecurity. We hebben kies in het RBC, maar daar kom je niet ver mee. Ook de trein heeft een key aan boord. Het is gemaakt zoals het hoort. Als je wil hacken, dan is dat prachtig, want de techniek is uit de jaren 80. Cybersecurity. Cybersecurity. It's the cybersecurity. Cybersecurity. It's the cybersecurity. We willen cybersecurity. Cybersecurity. Het is nodig cybersecurity. Gelukkig wordt alles beter. We maken veel secure meters. Special Task Forces en ook Brussel. Ze zijn begonnen aan de puzzel. Er is nog wel heel veel werk te doen. En het kost natuurlijk heel veel doen. Cybersecurity. Cybersecurity. It's the cybersecurity. Cybersecurity. It's the cybersecurity. We willen cybersecurity. Cybersecurity. Het is nodig cybersecurity. Cybersecurity. We willen cybersecurity. Cybersecurity. Het is nodig cybersecurity.